Ja, gisteravond toch even een flesje champagne opengetrokken met de collega's. Wethouder Bart Bikkers is blij. De 1400 woningen die gepland staan om te bouwen in de nieuwe rivierzone in Vlaardingen mogen ook daadwerkelijk gebouwd worden. Verschillende partijen hadden bezwaar gemaakt tegen de plannen. De Raad van State deed afgelopen woensdag later dan gepland uitspraak en gaf tegelijkertijd het startsein. Het is jammer dat je überhaupt zo lang moet wachten op een onherroepelijk bestemmingsplan. Het is inmiddels geloof ik een jaar en 3 maanden geleden dat de Raad hier in dit stadhuis de bestemmingsplannen goedkeurde. Dan ga je die procedure in en duurt het toch wel lang. Maar ja, als je dan 2 maanden vertraging krijgt te horen en het wordt 2 weken, dan ben ik toch wel weer wel heel tevreden. Ik vind het prima als er maar ook goedkopere seniorenwoningen en betaalbare huurwoningen tussen komen. En ik weet niet voor wie zijn die woningen, als het voor jonge mensen zijn. Dus echt jonge mensen die eigenlijk een woning willen hebben. Dus in principe starters, die gun ik het van harte. Maar als het echt voor andere doeleinden is, dan vind ik het wel heel vervelend. Ik denk dat het goed is als er extra woningen gebouwd worden in Vlaardingen. Ja. Het zijn te weinig. Zeker te weinig voor jonge mensen. En kleine huizen. Ja, en zouden ze zelf graag willen wonen op die plek? Nee, zeker niet. Nee, echt niet. Nee. Dat zou mijn plek niet zijn. Ik woon liever in de polder. Voordat de eerste palen de grond in kunnen, moet er nog wel wat gebeuren. De gemeente moet namelijk nog kijken naar zo'n 75 woningen die gebouwd gaan worden in de buurt van het Chinese restaurant. Daar zou sprake kunnen zijn van geuroverlast. En daarvan heeft de Raad van State gezegd, zou de gemeente wat extra onderzoek kunnen doen naar de geuruitstoot van het restaurant. En wat voor effect dat heeft op de leefomgeving van die woningen. Nou, dat onderzoek gaan we doen. Daar hebben we 16 weken de tijd voor gekregen van de Raad van State. En op het moment dat we dat onderzoek uitgevoerd hebben en daar goede resultaten van kunnen laten zien, dan zal de Raad van State uiteindelijk een definitieve uitspraak doen op die woningen in ieder geval. Maar het grootste deel van de woningen die voorlagen bij de Raad van State, zo'n 1400 woningen, ja, daarvan heeft de Raad van State gezegd aan de slag.